In een oefenduel achter gesloten deuren ontmoeten MVV en Fortuna Sittard elkaar. Bij de Maastrichtenaren geen Koen Costons. Maar MVV had daarnaast wel het min of meer basiselftal. Dat gold ook voor Fortuna Sittard. En bij MVV terug op de bank Maurice Verberne. Na het overlijden van zijn moeder een week afwezig. Edwin Hermans nam in die eerste trainingsweek van 2024 de honneurs waar. En verzorgde ook de coaching in dit oefenduel. Dat een hele leuke openingsfase kende met de eerste kans via Sierhuis voor Fortuna Sittard. Maar geen probleem voor Mathies. Dat is na een minuut of 6 spelen. Mathies wil dan ook de opbouw verzorgen zoals hij dat gewend is om te doen. Maar dat gaat fout en daar profiteert Noslin namens Fortuna van. En de Sittardernaren na 6 minuten op 1-0. Het risico dat Mathies in zijn opbouw legt wordt afgestraft. En de Eredivisieclub op voorsprong. Maar het antwoord van MVV laat niet lang op zich wachten. Prima aanval. Op rechts de voorzet. En dan is Nicky Soer de inkomende man. Pandoer kansloos. En na 8 minuten is het 1 tegen 1. De voorzet van Verre Slegers. En MVV, de nummer 14 in de keukenkampioen-divisie, houdt prima stand. Sterker nog, krijgt hele grote mogelijkheden. Livramento. Dit is echt een bal die tussen de palen mag. Maar nu buiten bereik van Pandoer naast de goal. Volgende mogelijkheid voor Slegers. Snel en slim genomen vrije trap via Smeets. Maar de jonge Belg schiet een beetje onbesuisd over. Bij Fortuna Sittard, hier in de persoon van Adrie Poldervaart, zijn ze niet helemaal tevreden. Er mag wel een tandje bij. Halilovic wint het duel van Smeets en de uitbraakpoging via Noslin. Na een kwartier spelen is dit schot net niet goed genoeg voor een doelpunt. Er lopen dan heel veel spelers warm. Dat gaat allemaal in de tweede helft gebeuren. Dan krijgen zij speeltijd. Maar eerst nog het slot van de eerste helft. Als Fortuna aandringt via Pinto. En MVV krijgt de bal niet weg. Kleinen en Mathies weten niet wat te doen. En dus een hoekschop in de slotfase. Met de specialist achter de bal in de persoon van Halilovic. Goed indraaiend en dan geeft Goed het juiste zetje. En staat Fortuna vlak voor rust alsnog op voorsprong. Van al die bekende namen keert na de pauze niemand terug. Maar Urat Mangoen en Milan Robberechts bijvoorbeeld komen wel in de ploeg. En datzelfde geldt ook voor de man zometeen in de punt van de aanval, Griffith. Die hier Mathies door de benen passeert en de voorsprong voor Fortuna op 1-3 brengt. Goeie lange aanval, prima afgerond, beetje met een gelukje. Maar de invallers gaan het verschil maken in die tweede helft. Waar MVV vooralsnog niet wisselt. En uiteindelijk Fortuna verder gaat uitlopen via Ragnar Urat Mangoen. Mooie actie, fraai schot, Mathies kansloos. 1-4. We zijn dan nog geen 5 minuten onderweg in de tweede helft. En er dreigt een monsterscore. Want dit is een minuut later als Robberechts naar binnen snijdt. Maar hier Mathies treft. Dat was de kans op 1-5 direct na de pauze al. Fortuna gaat door, met name via die rechterkant. Daar ligt het gevaar. En dan is dit een overtreding. Goed genoeg voor een strafschop, vindt de scheidsrechter althans. Ferrati achter de bal. Mathies kansloos. 1 tegen 5. Er zijn dan nog zo'n 20 minuten te spelen. MVV wisselt ook veelvuldig. 10 andere spelers in het veld. En er komt nog 1 kans voor de Maastrichtenaren. Tuna Taski is nog niet fit genoeg. Had het koud in de Geuselt. Maar komt er weer aan. En die kans voor MVV die komt op naam van Maho. Die is snel en sterk, maar vindt Koopmans op zijn weg. En zo wint Fortuna in Maastricht met 5-1 van MVV.